maar. Hier. De zin is kind dan, dan kan je even kouden. Ja. Maar waar ben dit? Waar? Hoe? Die kei? Die kei waar dat binnen? Weet ik niet, maar als die jongen vrede, die weet ze wel bij naam. Ze ben net van jou. Ja, ik ben wel van mij, maar ik weet de kei net al bij naam. Weet je die kei? Ja, dat wil ik zo net uit de hol. Weet we zo net uit de hol. En waarom dat je hem zo'n machine 2 hier even? Maar daarin nog draaien. En dit is met na je weekend, na je weekend met Skelly. Ik denk dat vast even een stukje dichterbij hellen. Ja, Ja, we zitten lang op afstand, dat is een dikke kilometer verderop. het zegt En er dan net op. rennen ze droge keien met kalve pinken. En nu rennen ze mooi tegen bij huis, en we gaan kijken verder. En dan als je Kelly, dan hebben we een mooie hoesta. Dus hij heeft met beter zicht erop. Zo. Hoeveel kei heen? We gaan 80 kei. Ja, 80 keien en dikke 50 jongvee, zoiets. Dus, En heb je gewoon, te krijgen met hart en zoon? Of? ja. Ja, helemaal. Ja. Ja. En we hadden van alles dan een beetje bij. Via PTC dan jou ook nog wel eens wat melklesten. Nou, een beetje alleen heb ik nog wel eens- BTC? Ja, DTC, praktijkskwal voor hen. En dat die leerling komt ook bij ons op het bureau, wat de gegevens wat naar je hoe dit en hoe dat. Nou, dat kent ik beter. En het melklesten jou daarin. Nou, bij het alleen heb ik nog wel eens wat naar Zwilling. Hier wat putjes en Jacob Jan had dan een hele baan bij de boerenhulp. En de verste boer waar dan altijd nog wat is. Dat van alles een beetje, dan komen we er direct. Ik vind het altijd wel mooi, naast die werk er iets aparts bij. Dan kan je ook eens even naar de oors gaan. Naast die werk met hobby's en zo. En wat zin verzetten zeg ik altijd. Maar dan, met al die regels kan je ook verder rennen. De mensen die binnen dan wollen dan. En het vierde komen de als de dame voor het hiem, dan is het altijd die eigen. En dan zeg je naar de oors, joh, dat is wel... dat was senior ook nog. Je moet hem ja, ik nou eens even slaan in de rond, even zien wat we Derde doen. generatie. Ja, Paken, dat ook nou weer. ja. Maar ik haal altijd een bordje. Dan zult er even al wat door, hè? Zo. Gaan we naar Friesland? Ja. Ja, dat doe ik al. Ik denk wel dat jij er ook bij. En jou kom even controleren? Even controleren. Ja, Ja, moet dat altijd even? ja. En dan weet je wat het mooiste is? Ik had thuis een foto. Zo. En dan zit ik, dan zit Jan en dan zit hij. Maar het rijden. Dat is prachtig, hè? Ja, De mooiste foto die ik ooit kreeg. Ja. En wanneer wordt het nooit zon? dat weet ik nog net. Oh. Maar misschien moet je mee als je trein stinken en dan heet ik op film. Daar zoekt ze een beetje om vrij. het zo. Hand boezen, ja, Ja, zo weet is het, je, hè. zo. Nou, nou, dit kan het me raden wel. Nee, prachtig. Dit weer de grondslaglegger van het spul. Ja. En dat ben de voortzettings. Nou, maar meer weten?